Het wie wordt nog wel een noffelijke simmerdag. Ja, dan is het nog wel onstabiel, maar als de zin erbij is het gewoon warm. En uiteindelijk kunnen we stellen dat het weekend er goed uitzocht. Joen en vannacht is het vrij helder waar. Daardoor kan er mist ontstaan of kan er damp worden. En een temperatuur tussen de 10 en de 12 graden. Neem het maar gewoon een frisse nacht. Ja, ik nog wel vrij helder, net al te volle bewolking. En de wind zwak op zijn heegst matig en die komt uit het zuiden en het zuidwesten waai. Morgen wordt het een warme dag. Temperaturen noemen bij de 20 of 21 graden heen. Maar toch ik weer kans op een paar buien, misschien maar tonger, met name in het zuidelijke pad van de provincie. Maar de zon komt overal nog wel te vast in. En de windmolen die begint in het zuiden en die eindigt in het zuidoosten. Steeds maar meest zuidoost en die is zwak of matig. Net al te volle wind en krijgt 1 ontrijden. Nou, de krijgt 2 ontrijden gemiddeld. En dan zorgen we de mooi doen, dan lijkt het te droog te blijven en dan zetten we op naar het weekend het vooruitzicht. Sneeuwen, snijden manje, 3 dagen op een richtje waarbij het oedai droeg is nevens mij. In de joentijd, in de nachten, misschien eens een keer een enkele bui. Maar het weekend ziet er warm uit, temperaturen noemen bij de 23 graden heen. En op manje is het aan 22 graden, wel zeggen we dat de wind al hier omgeeft, wat meer naar het oosten, noordoosten. En die noordoostenwind is op snijbetijden krachtig. We met de morgen, maar wel even in het waarsjen.